Welkom bij weekuitzending 19 van Kikker TV. En belooft een extra korte weekuitzending te worden van de week. Met op het schema iets met origami, iets met een chocoladefabriek, iets met een kaartentruc. Maar nu eerst hebben we de bonte avond met de Pink Strings. Wat ben je aan het doen? Zet met mijn vriend. Goeie. Wat is het? Is het erbij? Hij is uitgemaakt! Nee, serieus? Ja? Ik weet niet eens echt waarom of zo. Nee, natuurlijk niet. Dat is een jongen, hè? Eikels. Oh, schrikkelijk. Verschrikkelijk. Nou, mij? Ik weet echt een perfect iets van te maken met jouw situatie. Just give me a reason. Die ken ik wel. Dat is een mooi liedje, hè? Ja. De cover vind ik zoveel mooi. Violenspel? Violen. En dan met dat meisje dat erbij danst. Oh, wauw. Lisa vroeg op. Ja, die elegante zwaan. En die violen speelt door Leonie van Baar, Rian Corva. Ja, wauw. Hier is Pink Strings met Just Give Me a Reason.
welkom bij Kikker TV. Vandaag hebben we even iets anders. We hebben vandaag geen item, maar vandaag gaan we iets leren. En misschien raad je het al, door een kaarttruc. Een hele leuke kaarttruc, hele makkelijke kaarttruc. Iedereen kan hem eigenlijk wel doen. En nou, ik ga hem nu eerst laten zien en daarna zal ik hem uitleggen. Oké. Dus wat je nou eigenlijk doet, je laat hem toeschouwen, laat je een kaart pakken. Laat het nu gewoon aan jullie zien. Laat jullie de kaart zien. En leg terug bovenop. En ik stop hem ongeveer in het midden. Oké. Wat ik nu ga doen, ik ga nu jullie kaart zoeken. Ja. Ik denk dat dit jullie kaart is. Deze. Of was het hem niet? Dat is het niet. Nee. Nou, die ga ik jullie dus leren. Het is eigenlijk een goocheltruc. Eerst lijkt het of het fout gaat, maar daarna gaat het helemaal goed. Het principe is heel makkelijk. Het enige wat je hoeft te doen, dus er zijn 2 dingen die je hoeft te doen. Om de kaart terug te vinden, hoef je alleen de onderste kaart te onthouden. Dus in dit geval is dat de schopper 8. En die hou je onderop. En die leg je dan zo meteen bovenop de geselecteerde kaart. Dus je laat iemand een kaart pakken. Nou, kijk, ze pakken een kaart. Dit is een harten 2. Die leg je bovenop. En dan leg je het onderste stapeltje, in dit geval is dat dan schopper 8 onderop. Je weet dat je boven hun kaart legt. Nou, dan draai je het kaart om, dan ga je voor jezelf. Dan ga je niet die harten 2 zoeken, want dat weet je natuurlijk niet. Maar je zoekt die schopper 8, die zoek je. En dan weet je, als je hier zo de schopper 8 hebt, hier de schopper 8, en dan ligt daar zo de harten 2. Dus die ligt boven de kaart die jij weet. En zo kan je die kaart terugvinden. Dan kan je ook heel makkelijk zeggen van, oh, kijk, dit is jouw kaart. Dat kan, maar ik heb er nog iets extra's bij gedaan, wat ook heel leuk is. Wat je daarvoor moet doen, dan moet je niet alleen hun kaart, maar nog een kaart daarboven pakken. En dan de rest van de stapel leg je terug naar onder. Zodat je hier zo een willekeurige kaart hebt. En daaronder de geselecteerde kaart van de toeschouwer. En dat laat je zo zien. Van, dit is jouw kaart. En acteer echt alsof je echt denkt dat dit hun kaart is. Dat ze denken dat de truc over is. Maar dan komt eigenlijk de truc pas. Want dan ga je hun kaart pakken, denken ze. Maar wat je eigenlijk doet, terwijl je hand omdraait, ga je met je duim, leg je op de onderste kaart. En die sleep je een beetje naar achter. Waardoor je hun kaart weg kan pakken. Terwijl het lijkt alsof je de onderste kaart pakt die je net hebt laten zien. Als we het nog een keer doen, je schuift die weg. Dan kan je die wegpakken. Maar dat laat je natuurlijk niet zo zien. Dan doe je het terwijl je hand omdraait. En zo werkt de truc. Ik zal het nog een keertje snel laten zien met de handelingen die je moet doen. Begin met de onderste kaart te onthouden. De toeschouwer weet het niet. Nou, de toeschouwer pakt een kaart. Bekijkt de kaart, legt hem terug bovenop. En dan pak je de onderste helft ongeveer van het boek kaarten en dan leg je weer terug naar boven. Maar je weet natuurlijk wat de onderste kaart was. Dus daar ga je naar op zoek. Maar kijk, onderste kaart, geselecteerde kaart. Maar je pakt niet alleen die kaart, ook de kaart daarboven. Schopper koning. En wat je dan dus doet, je draait je hand om, terwijl je dat doet. Je schuift de onderste kaart weg. En je pakt de geselecteerde kaart. Hun kaart. Nou, dit is dus een hele makkelijke truc werkt, waar je je vrienden of je familie mee voor de gek kan houden. En misschien een heel klein beetje oefenen, die laatste beweging. Maar ik weet zeker dat jullie het allemaal onder de knie gaan krijgen. Nou,
mensen bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je hier zoveel plezier mee gaat beleven. Misschien als je nog wat jonger bent voor je vader of moeder doen. Misschien dat je dan nog iets van geld kan winnen of iets te drinken in de kroeg. Dat kan allemaal. Ik wens je heel veel succes mee. En mocht je vragen hebben, laat ze hieronder achter. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dat was een mooi trucje van Stef. Ja, zeker. Ook leuk dat hij het ook zo allemaal uitlegt en zo. Ja, heel duidelijk ook. Ja, dat vind ik echt handig. Ja. Iets waar ik ook al een paar weken naar benieuwd ben. Ja goed, een aantal maanden terug hebben wij zelf snoepjes gemaakt. Echt waar? En nou ben ik eigenlijk gewoon benieuwd hoe die verpakt worden. Nou, dus gaan kijken. Zou dat ook zo'n ingewikkeld trucje zijn als bij Stef? Of zal het deze keer meevallen? Geen idee. Oh ja. Ja, ik weet het niet. Kijken dan. Vandaag gaan we de snoepjes inpakken bij Petra Chocoladefabriek. Wie zijn jullie? Esther. Anouk. En waar zijn we hier? Bij de chocoladefabriek in Katzand. En wat komen wij hier doen? Kijk, tv snoepjes inpakken. En hoe gaan we dat doen? Dan doen we die in bakjes en dan wegen ze tot 150 gram en dan gaan we ze flowpacken. En wat is flowpack eigenlijk? En dan komt er een soort plastic over zodat er geen vuil in kan. Vinden jullie het leuk om hier te werken? Ja. En waarom? Omdat je allemaal verschillende dingen kan doen en Het is gewoon gezellig. en met chocola is altijd leuk. Ja, daarom. En proeven jullie zelf ook wel eens? Soms. Soms als het moet. Als het moet, ook niet stiekem? Nee, nooit stiekem. Oké. Ik geloof je echt helemaal niet. Ja, nou krijg ik ze niet meer open. Ja, dat ben ik thuis wel hoor. Dit was Kikker TV en tot de volgende keer. Zo, die snoepjes zagen er lekker uit. Zo is het ook wel een paar. Ja. Nou, ieder zijn eigen hobby. Ik hou heel veel van origami. Origami? Wat een aparte hobby. Lekker met papier zo een beetje vouwen en dan komt er iets heel moois uit. Je gaat me nu toch niet vertellen dat je daar een item op gemaakt hebt? Ja, toevallig wel. En daar leg ik het ook nog bij uit. Net zoals dat Stef dat doet? Ja. Oké. Zullen we gaan kijken? Ja, alsjeblieft, alsjeblieft. Oké. Welkom bij Kikker TV met onze kikkerles. Vandaag gaan we een origami lesje doen. We gaan bootjes maken, zoals deze. We hebben hier een aantal kleuren papieren liggen. We hebben rood, geel, roze en wit. Nou, ik vind de rode heel mooi. Dus ik pak de rode hier zo. Een papiertje, die leggen we zo voor ons neer. Dan vouwen we hem door de helft. Zoals dit. Dan draai je hem 90 graden. En dan vouwen we hem nog een keer door de helft. Zo. Nou vouwen we hem even terug, want nu weten we precies waar de helft van het papiertje ligt. En dat is hier zo. Dan pakken we deze punt. Dit punt pakken we. En die leggen we op die lijn. Zoals dit. En dan doen we precies hetzelfde met de andere kant.
Zo. Nou, al een driehoek. En dan gaan we deze punt, hier zo, die gaan we over elkaar, over de driehoek die we net hebben gemaakt, gaan we die vouwen. Zo. En ook de andere kant. En nou wordt het lastig. Want nou hebben we al een bootje, maar die lijkt er nog niet op. Dus wat we doen, we kunnen dit openvouwen. En het vouwen helemaal naar de andere kant. Zo, binnenste buiten. Eenmaal dit gedaan, gaan we hier een driehoek van maken. Maar hoe doen we dat nou? Nou, we hebben hier nog ruimte. Dan pakken we die driehoek en dat vouwen we weer eroverheen. En dat doen we precies met de andere kant, de andere richting op. Zo. Kijk. Nou, een hele mooie driehoek. Maar het is nog geen bootje natuurlijk. We hebben nog steeds hier zo een opening. Die kunnen we weer naar elkaar toe vouwen. Dus weer naar elkaar toe. Dan hebben we weer een vierkant. Dan pak je het bovenste punt hier zo, van allebei de kanten. En die trek je uit elkaar. Dan gaat het niet altijd heel goed. En als je dat uit elkaar hebt getrokken, dan heb je je bootje. Beetje mooi. Zo. En zo maak je een bootje. En dan zien we jullie graag volgende keer bij de volgende aflevering weer. Doei! Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken En tot de volgende keer.